zomaar uit de kast voor jou op de tv. Weer een avontuur, speel je met ze mee. De beer, de eekhoorn en de pinguïn en het boze konijn. Dat moeten wel de turtles zijn. Het was een koude winterdag in het grote groene bos. En alle paden waren helemaal bevroren. Het was hartstikke glad. Oei, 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 riep de eekhoorn en hij glibberde het veldje tussen de bomen op. Oh, ik kan bijna niet blijven staan. En met een grote smak viel hij op zijn kont. Boem! Auw, oh, wat is het glad. En de eekhoorn probeerde glibberend overeind te komen. Maar elke keer als hij bijna rechtop stond, dan gleed hij weer onderuit. Help! Riep de eekhoorn. Helpie! Wat is er? Vroeg de beer. En hij glibberde ook het veldje tussen de bomen op. Ik ben gevallen en ik kan niet meer overeind komen. Wacht maar, ik zal je helpen, zei de beer. En hij schuifelde over de gladde grond op de eekhoorn af. Oei, oei, oei! En nog voordat hij bij de eekhoorn was aangekomen, gleed de beer onderuit. En met een grote smak lag de beer op zijn kont. Boem! Wauw, wat een smak, zei de beer en hij wreef over zijn bil. Jonge beer, gaat het? En de eekhoorn glibberde op zijn buik naar de beer toe. Ja hoor, het gaat wel. En de beer ging voorzichtig zitten. Wat moeten we nu? We kunnen toch niet altijd hier blijven zitten? Wacht maar, zei de beer en hij pakte de eekhoorn vast. We gaan proberen samen op te staan en dan glibberen we naar huis. En hij hield zich stevig vast aan de eekhoorn en stond voorzichtig op. Hallo, zei de pinguïn en ze gleed het veldje tussen de bomen op. Ai! De beer en de eekhoorn schrokken zich een hoedje en met een grote knal vielen ze weer op de grond. Wat doen jullie daar? Niks, zei de beer. We kunnen niks doen omdat het zo glad is. We kunnen zelfs niet meer naar huis. En de beer stond weer op om te laten zien hoe glad het was. Hij glibberde eerst naar links en toen glibberde hij naar rechts. En toen viel hij weer op zijn kont. Boem! Oh, zie je wel? Ik glijd alle kanten op, maar niet naar huis. Oh, wat vreemd, zei de pinguïn. Ik kan nog gewoon overal naartoe, hoor. En zoef, daar gleed ze een rondje om de beer en de eekhoorn heen om het te laten zien. Zeg, pinguïn, vroeg de eekhoorn. Pinguïn, waarom loop jij niet gewoon net als wij? Lopen? Zei de pinguïn verbaasd. Maar glijden is echt veel makkelijker. Kijk maar! En met een handig sprongetje gleed ze weer zigzag langs de beer en de eekhoorn. Tjonge, ik wou dat ik ook kon glijden. Wauw, ja! Dan zouden we zo naar huis kunnen. En jaloers keken ze naar de pinguïn die nog een paar vrolijke rondjes om ze heen gleed. Maar wij kunnen niet glijden, zei de beer. Alleen pinguïns kunnen glijden. En hij zakte treurig in elkaar. Nee hoor, iedereen kan glijden. Kijk maar! En ze duwde de eekhoorn tegen zijn schouder en glibberde glip. Hij gleed zomaar de bosjes in. Riep de eekhoorn en hij probeerde weer terug te glibberen. Oh, sorry. Maar je moet natuurlijk wel sturen. Kijk maar! En de pinguïn gleed een klein stukje heen en weer over het veldje tussen de bomen. Eerst naar links en dan naar rechts en toen weer terug. Wauw! Maar pinguïn, hoe moeten wij dat dan doen? Oh, nou, ik zou het jullie wel leren, hoor, zei de pinguïn en ze ging klaarstaan om ze alles te leren over glijden. Eerst moet je gaan staan. En heel voorzichtig hielp ze de beer en de eekhoorn om te gaan staan. En dan moet je je armen wijd doen. En ze sloeg haar vleugeltjes uit. Heel voorzichtig deden de beer en de eekhoorn ook hun armen wijd. Ze konden maar net blijven staan op de glibberige grond. En dan neem je een mooie duik, zei de pinguïn. En ze dook in de lucht en landde op de grond en gleed een rondje om de anderen heen. Oh, tjonge, zei de eekhoorn. En hij nam een duik en zoef, daar gleed hij heen en weer over het veldje. Wauw, zei de beer. En hij nam ook een duik. En zoef, hij gleed ook over het veldje. Dat gaat goed. Ze gleden allemaal zigzag over het veldje.
En nu ze het zo goed konden, bleven ze de hele dag glijden. Yeah!